De wereld heeft er een nieuwe peer bij en die komt uit Haspengouw. De Dicolor-peer is een kruising tussen de buikige Williamspeer en de gestippelde rode forelpeer. De peer wordt vandaag aan het grote publiek gepresenteerd en dat is een groot moment voor de kwekers, want ze zijn al meer dan 10 jaar bezig met het kweken van deze peer. Kruisingswerk is gewoon de basis van de bijken en het bloemetje. Dus je hebt aan de ene kant de vadervariëteit die het pollen brengt op de stamper of het stuifmeel van de moedervariëteit. En de pitten die uiteindelijk daaruit komen, uit dat fruit, dat geeft dan het nieuwe product uiteindelijk. Het is net gelijk bij de mensen en bij de dieren. Je hebt een vader en moeder en daar komt een kindje uit. Dus in dit geval heb je ook een vadervariëteit en een moedervariëteit. En het zaad geeft dan een nieuwe boom, een nieuwe soort eigenlijk. In dit geval de Dicolor. Ik heb een muis bij. De Dicolor heeft 3 vaders. Kweker Florent Geerdes, teler Jos Klaas en verkoper Jos Derwaal. En die zijn werkelijk onder de indruk van de eigenschappen van de peer die ze op de markt brengen. Een heel schoon klokhuis. Dus heel schoon verbonden met het kroontje. Een hele lange steel. En dan een mooi natuurlijke kleur aan de zonkant. Buikige peer, een heel mooie buikige peer. En als je eens proeft, proef maar eens. Ik zal ook een stuk geven, Jos. Ja. En een hele goede smaak die blijft nasmaken in je mond. Sappig, fris. Geweldig lekker die. Knapperig, ja geweldig hè. En een heel speciaal aroma ook. Ja. Hè? Een heel speciaal aroma dat niet bij onze andere peren te vinden is. Ja, inderdaad. Het is een peer die wij niet kennen. Anijs, er zit zo'n beetje anijs. Het is een speciaal. Ja, het is iets speciaals, ja. Het is iets speciaals. Ik denk dat dat een smaak is die iedereen graag heeft. Met de huidige boycott van de Russen, die geen Belgische peren meer importeren, heeft de fruitsector het moeilijk. De Dicolor zou een van de mogelijke oplossingen kunnen zijn om de sector te doen heropleven. En dan te bedenken dat het 10 jaar geleden met een klein takje begon. Dus dat is onze aanplant Dicolor die we hier geplaatst hebben. We zijn begonnen met 1 boomje, we zijn naar 20 boompjes gegaan, we zijn naar 200 boompjes gegaan. We zitten nu op 20.000 bomen en straks zullen we misschien naar 200.000 bomen groeien. Dat is dus eigenlijk om vernieuwing binnen de sector te brengen en ook om de fruitteelt terug erop te waarderen. Wat vandaag op de markt is en de conferentie en de Wayenees en die prijzen die liggen echt heel beneden, te laag. De fruitkweker kan er amper zijn boterham mee verdienen. En we willen duidelijk een peer brengen die een meerwaarde kan brengen, die toch 10, 20, 30% boven die prijs uittorent. Wij gaan daar ook alles achter zetten, zodat deze peer zeker in de toekomst een peer gaat zijn die in onze streek niet meer weg te denken is. En we moeten dus de kenmerken echt gewoon spelen. Ja. De kerstpeer is voorlopig enkel in de Carrefour-warenhuizen te koop. Haar 3 vaders hebben er alleszins vertrouwen in, want aan hun creatie zal het niet gelegen hebben. Schoon peer als je daar ziet liggen. Hè. Dat is een appel is dat. Ja, dat is ongelooflijk hè, als je daar ziet liggen. Hè. Dat is schoon rood gedoe. Hè. Dat is... die hebben nog zo geen rode peer gezien. Ja, bij Rijkenlooier toch niet. Ze zijn nodig uit tot. Hè. Dat is een... Ze zeggen van vriendelijke mensen, maar dat is nog eens werkelijk echt een vriendelijke peer. Hè. Ja, dat is. Maar ik vind het een maagdige schoonpeer. Ik heb altijd, van die eerste maand, als je zo heb ik daar gezegd gehad en dat blijft. Een vriendelijke peer. Ik wil niet voorop lopen, maar ik denk dat we een goed product hebben. Een fantastisch product hebben. Absoluut. En als we dat koesteren, dan kunnen we misschien terug de fruitteelt in een positief daglicht stellen. Hè.